tonger en wie wacht dan? En wat is het gevoel van een beetje wurwet? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat Leeuwarden, we binnen ons zoveel komen. En ik denk dat we geweldige netwerkers aan het werk gehad hebben. En ik denk, ja, Eindhoven heeft wat een hoger budget, Maastricht, ja, we komen in alle steden wel. Maar ik denk dat we het worden. Dit is natuurlijk wat we hebben geprobeerd met Culturele Hoofdstad. Hè? Dat zoveel mensen bij elkaar komen op dit onderwerp, geïnspireerd zijn en nu ook echt willen dat we het worden. De stemming zit er goed in, dit kan haast niet meer misrennen, toch? Dat wist nooit, maar ik ben vol vertrouwen en we hebben gewoon echt weer het beste leveren wat wij kennen. Nou, daar kan alleen maar heel grutskop wezen en ik zou krijgen dat wij kennen net iets verliezen. Want dit hebben we al, je moest die meest kunnen zien. Het is van een meest geworden. Dat is meerskip op zijn best. Nou, dat ben wij. The panel made a unanimous decision 1 hour ago. Based besides the basic principles required by the European Commission on the core values presented and underlying the bill and the innovative approaches proposed by the city, the panel recommends the Dutch government, the minister, to nominate European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Ja, de eerste reactie. Ja jongens, ja, geweldig. Ik wist het al, maar nu komt het eruit. Nee, geweldig. Wat gaat er al gebeuren nou? Ja, ik weet het net. Het moet eerst feest vieren, het moet binnenkomen, het moet dalen. Want we hebben zo crisis en spanning zitten alle jaar. We wisten het, we hadden het beste plan. We hadden het mooiste meersketverhaal. We hadden de beste bijdrage aan Europa. Maar ja, nou komt het eruit. Ja, ik weet net wat ik zeg met. Hoe viel dit? Ik heb me nog nooit zo gelukkig gevoeld. Het is zo'n ontlading en dat iedereen hier is. Het kind aan het mooie. Je hint er niet schrik door hoe we in de oude dagen. Super spannend, maar nou, dit is zo'n ontlading. We moesten zien, wij spelen Europa Cup voetbal. Hè? Wij mogen voor Nederland uitkomen. Nou, dat is onvoorstelbaar. Van harte geniet ervan. Hoe voelt dit? Nou ja, dit is natuurlijk fantastisch. Ik ben echt emotioneel, sorry. Dat hoort geloof ik niet voor een bestuurder. Maar als ik bedenk dat al die mensen jaren bezig zijn geweest om voor ons dit resultaat te organiseren. Nou, we bestuurlijk natuurlijk ook wel een en ander hebben gedaan, daar niet van. Maar het gaat natuurlijk om mensen, om vrijwilligers, mensen die ervoor zijn gaan staan. En het is natuurlijk ongelooflijk dat de jury heeft begrepen wat wij hebben bedoeld, wat wij hebben willen zeggen. Hoe viel dit? Ja jongens, het was er alle zinnen. Ja, ik besef het ook nog net, maar het komt wel. Maar dit is zo'n slag voor de stad. Dit is zo'n slag voor Friesland, jongens. Je kan weer jaren op daarheen. Die maakt als hele provincie gewoon hartstikke weersmewijzen dat we hem hadden. Ja, maar dit zijn een hele prutte meisjes straks goed van. Geniet je ervan? En het betekent wat je denkt, hè? Naar Fjaren. Nationaal, naar Fjaren. Godverdomme. Succes. Ja, dank je.